Vrijdagmiddag werd het in de vergetelheid geraakte kunstwerk Spelende Kinderen onthuld. Het beeld, gemaakt door de overleden kunstenaar Piet Schoenmakers, heeft nu een permanente plek in de hal van het clubgebouw van Jong Nederland gevonden. Ja, wauw, wat hangt dat toch mooi. Oh, prachtig, ja. Wat wij gekregen hebben van Jacqueline van de Heuvel, die dat heeft vroeger in de Hensenius school gehangen. Die is destijds gesloten. En daar is het eigenlijk dan zeg weer een beetje het beeld verdwaald. En door verder heen gaan zwerven. En uiteindelijk is het dan bij ons terechtgekomen. Jacqueline ging 5 jaar geleden op zoek naar het beeld. En ze vond het nog maar net op tijd terug. Ik wist dat het op de camp had gehangen en dat het verhuisd was naar de toverbal. Daar is het nooit opgehangen. En toen is het daar verdwenen in een kist, wat achteraf bleek. Maar niemand wist dus dat het er lag, want dat was allemaal in stukken. Want het is op een gegeven moment is dat in stukken ook geplaatst, toen op de Hensenius school. En niemand wist van het bestaan af. Want ze hadden eigenlijk het plan gehad om het in een container te gooien, want ze wisten niet wat het was. Het waren allemaal stukken. En die stukken zijn naar Stichting Kruisen en Kapelle Venray gegaan. En hier werd het beeld vakkundig en netjes gerestaureerd. Vervolgens had Erik er nog zijn handen vol aan om het beeld op zijn plek te krijgen. En dit kwam vooral door het materiaal. Het is beton. Het was de hele klus om het op te hangen. Het is uit 2 delen. Het ene stuk weegt iets van 60 kilo, het andere is van 40. En dat ging allemaal op een trapje met 2 man omhoog tillen en weer omlaag. En er zit aan de achterkant een stuk van 4, 5 beugels aan. Dus we moesten het allemaal mal maken en netjes uitboren en erin hangen. En ja, het was een hele klus om het op te hangen. Met 2 man 40, 50 kilo omhoog tillen. Het kunstwerk Spelende Kinderen past meer bij Jong Nederland dan de naam doet vermoeden. Eigenlijk heeft die mevrouw van de Heuvel, Jacqueline van de Heuvel, die het beeld gered heeft, zat vroeger in het stichtingsbestuur van Jong Nederland. Dus zodoende is dat een beetje een link die we daarin kunnen maken. En zij vonden het ook wel leuk om het beeld dan hier neer te hangen, bij ons in het gebouw. Omdat, ja, Spelende Kinderen, zegt het al. Ik ben blij dus dat het nou dus in ieder geval op de goede plek hangt en dat het hier bij de 4 uiterste een mooi plekje heeft gekregen. Zo zeg ik het op zijn Venneruts. We zien al wel met de kabelbaan mogen gewoon kosten net zoveel. Nee, ik ga je zeker maken. Maar ja, dan heb ik nog zoiets van ja, van de kabelbaan, die hebben ze Zwitserstol neer moeten zetten. En ja, toen zei André, daar gooi ik ook niet mee. Dan zeg ik, gooi ik alleen omhoog. En toen uiteindelijk is het toch met hem opgegaan. Ja, dan zie je de echte hele stad en de ommuring en de eilandjes.